Ja. Fucking haters. Zazaraki man. Call me Johnny Trigger, bekend as een shooter. Small talk, rapper zal ik binnen in mijn schoen druk. Young 33, die nigga van die hoedkrop. Amal wil ook rap, but amal kan die shoes put. Zazai, wacht zij, amal in die kak. Rapper zal via de kak kry. Ik is aan met balzie, mijn boete is weer spantheid. Ons is international, als muziek treffen landwijd. Ik wil eindelijk zeggen, dankie. Ja. Ik wil eindelijk zeggen, dankie. Ja. Ik wil eindelijk zeggen, dankie. Amalie speel cricket, vang die ball, ik slaat de wicket. Tijd en rap ik in mijn studio, daar slaap je man religious. Met bitches, jongens aan die hoed, hij pull triggers. Als ik step in aan een oppa, loop ik altijd met mijn niggas. Ik als Aiden naar die duiven kan, wat niggas zat aan maintenance. Is bulletproof en stable als de rappers is te klein voor dat. Wat die mic kan stable, die rappers moet nog bijbezit. Ik wil aan de ruiten, dus van Grammy kan getuigen het. Jan Kram met die game gerakt, die zijn was op in move. En zij wil ook een uisterras. Aiden net securities, wat jake man met payments uit. Repetities is weak, van die gram het hulle uiterste. Gram het hulle onder zo'n trigger, bekend as een shooter. Small talk, rapper sal ik binnen in mijn schoen druk. Young 33, die nigga van die hoedkrop. Amal wil ook rap, but amal kan die shoes put. Zazai, wacht zij, amal die kak. Rapper sal via de kak kry. Ik is aan met balzie, mijn boete is weer spantheid. Ons is international, als muziek treffen landwijd. Ik wil eindelijk zeggen, call me Johnny Trigger, bekend as een shooter. Small talk, rapper zal ik binnen in mijn schoen druk. Young 33, die nigga van die hoedkrop. Amal wil ook rap, but amal kan die shoes put. Zazai, wacht zij, amal die kak. Rapper sal via de kak kry. Ik is aan met balzie, mijn boete is weer spantheid. Ons is international, als muziek treffen landwijd. Ik wil eindelijk zeggen, dankie.